is Keur in de Middag. We gaan dus even leuk bellen, want we hebben een jarige aan de telefoon. En dat is, als ik me niet vergis, Job Maarsen. Dag Job, een bijzonder goedemiddag. Ja, goedemiddag. Goedemiddag. Job Maarsen, toch niet familie van Eline Maarsen, hoop ik? Ja, dat ben ik dus wel. Oh, toch wel? Dankjewel. Hoeveel kaarsjes mogen we voor je uitblazen vandaag, Job? Ik ben inmiddels 71, sinds vanochtend. Nou, ik moet je zeggen, Eline heeft het heel vaak over je. En vandaag ook propt ze weer een videootje van jou onder mijn neus. Je ziet er niet uit als 71. Nee, maar dat is denk ik omdat ik nog steeds hard werk. Ik denk dat dat jong houdt. Oh nee, vond je er oud uitzien? Nee hoor, Job. Je zijn ook heel blij met haar. Ik zei het vanmiddag nog tegen haar. Zeg Eline, je gaat een gouden toekomst tegemoet. Ja, niet bij dit programma. We nemen haar af en toe in het ootje, Job. Ja, dat is heel goed. Dat is heel verstandig. Maar dat kan ze heel goed tekenen. Ze heeft een dikke huid. Kijk me even hier in de beelden. Heb je iets moois gekregen voor je verjaardag? Sorry, dat had ik verkeerd begrepen. Geef niet. We herkennen die traagheid wel, hoor. Ik heb een leuke vraag. Hey, hartstikke leuk. Waar heb ik hem dan? Oh, hier. Ik kwam laatst een vriend van mij tegen. Die had ik al heel lang niet gezien. Had ik al 5 jaar niet gezien. Wauw. Vind je dat bijzonder? Die week daarvoor kwam ik iemand tegen, die had ik nog nooit gezien. Dus zo bijzonder is dat natuurlijk niet. Ik zeg, hoe gaat het met je? Hij zegt, ik ben al voor de 3e keer weduwe. Weduwnaar. Ja, weduwnaar. Afschuwelijk niet. Ja? Ja, dat weet je natuurlijk niet. Zo, wat afschuwelijk. Zeg, nou, wat is er gebeurd met je eerste vrouw? Zeg, nou, mijn eerste vrouw is overleden na het eten van giftige paddenstoelen. Afschuwelijk nieuws, zeg. Zeg maar, je zei dat je 3 keer weduwnaar bent. En waar is je tweede vrouw aan overleden? Zeg, nou, die is ook overleden aan het eten van giftige paddenstoelen. Zeg, ook toevallig, zeg. Wat afschuwelijk. Je zegt, nou, ik durf bijna niet te vragen. Zeg maar, waar is je 3e vrouw aan overleden? Hij zegt, nou, aan een gebroken schedel. Ik zeg, hoe kan dat nou? Ze rustig in paddenstoelen. Dit is Keur in de Middag.